Spetter zwemopleidingen en het spectrum inderdaad hebben weer een beetje lucht. De zwemskwallen kan in elk geval ont 1 juni 2024 in het multifunctioneel centrum blijven. Het is uiteindelijk een schikking worden waarmee het een 3 in de rechtszaak van de baan is. Dubbel. Blij natuurlijk dat ik nog 20 maanden door kan. Anderzijds, 20 maanden is maar 20 maanden. Maar vervolgens is het wel 20 maanden tijd die je nu krijgt. En in die tijd hoop ik dat er gewoon nog heel veel positiviteit richting het MSC gestuurd wordt. En dat we toch nog misschien kunnen voorkomen dat het MSC gesloopt wordt of dat het deels gesloopt wordt en dat we kunnen gaan verduurzamen. Zodat dat we gewoon door kunnen in de hoedanigheid zoals het MSC nu is. We zijn van maar toch dat we dit toch nog in een meer goed schikken kennen. En dat is gelukkig gelukt. Dus we hebben een datum. En die datum die is ik in oerstemming met de gemeente. Ik zorg dat die datum haalbaar is. Dus voor u als MFC is dat eigenlijk ook wel positief. Het komt erop deel dat de gemeente Noord-Friesland garandeert dat het MFC haar een verplichtingen richting Spetter om te mei 30 mei 2024 nijkomen kan. Van der Weijden hoopt dat er mei terug verdoorseming ek na medio 2024 nog zwemles doen worden in het MFC-gebouw. Ik ben ervan overtuigd dat dat haalbaar is wanneer je er een goed management op zet, wanneer er verduurzaamd wordt en waarin alle disciplines, alle huurders marktconforme huren gaan betalen. Ben ik ervan overtuigd dat we dit gebouw overeind kunnen houden. Hoeveel fiducie heb je in de toekomst? Nou, we hebben besloten dat de basisbehoeftes hier in het dorp blijven moeten. Nou, of dat nou in dit gebouw wordt of een nieuw gebouw, daar is eigenlijk maar één die daarover besluit. En dat is 3. Want wie betaalt, die bepaalt. Dus het is heel simpel. En het is gewoon zo, wil 3 een heel groot hoeveelheid geld in een nieuw gebouw zetten. Of zeggen van, ze moeten het met het oude mee wat worden, daar doen we wat minder geld in. De gemeente hier nog een aanbod kregen om het MFC op te kepen voor het symbolische bedrag van €1. Maar daar had het college net mee instemd.